Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing zullen we vooral vooruitblikken naar de 160ste PC. Joert, wie ik de lotting in de koornbeurs in Frans zit en aan zijn volle meer oer de PC. Nou eerst het betellen voetbal. De oude treie maand is er heel wat verloren bij Sportclub Cambuur. Mijn man en macht is er werken om de club klaar te stomen voor de Eredivisie. En nog een weekend en dan gaat het echt los. Maar de thuiswedstrijd tegen NAC Breda. Wij zeggen oude sneun bij de Iependooi of de Ljouwerters de kleer voor binnen. We gaan eerst even waarom in de tijd. De tijd dat er nog gewoon gas in het Cambuurstadion lag. 3 dagen na de promotie naar de Eredivisie maken we met directeur Gerard van der Belt een rondje door het stadion. We zeggen onder oren een te lietse passenromte, een vertutte uitvak en het gas moest vervangen worden door kunstgas. We maken hetzelfde rondje nou nog een keer met Van der Belt om te zien wat er verloren is. We beginnen aan de achterkant van het stadion. Daar is een groot parkeerplakkaam voor de uitsupporters. Om ongeregeldheden vat te komen omheind met een stek. Die beveiliging werkt het prima. Die krijgen we niet. Als we hier 8 tot 10 bussen kwijt moeten, dan zou normaal gesproken de Koopmanstraat helemaal afgezet moeten worden. En de gemeente heeft gezegd van nou, dat willen we niet meer. Dus hebben we hier een behoorlijke investering moeten doen om een omhekt parkeerterrein te maken voor de uitbussen. En dat is het is mooi geworden, het heeft wel veel geld gekost, maar het is wel een verbetering wat betreft veiligheid. Meer dan €100.000 had het kosten en Cambuur is nog maar de gemeente importeren om die kosten te dienen. Vanuit het nieuwe parkeerterrein komen supporters van orenclubs in het vernijde uitvak. Dat vak is groter worden en er is plexiglas om het vak heen geplaatst. Ook dat had alles te krijgen met veiligheid. Dit is een eis van de KNVB. Er moet minimaal 400 man in het uitvak kunnen. En het uitvak, dat was een van de slechtste van Nederland. Dat hebben we helemaal opgepakt. Het is een staantribune. Er kan ruim 400 man in het uitvak. Hij is groter geworden. Hij is beter zichtbaar geworden. Dus een enorme verbetering ten opzichte van wat we hadden. We rennen verder en wurm je u door het volk dat op de Iependooi aankomt. Van der Belt is onderwijs naar het nieuwe kunstgasveld, maar ook daar zit de directeur voor een dicht stek. Zelfs voor Van der Belt is het net makkelijk meer om oer als Samar maar binnen te komen. Ja, kom maar dicht zo. Dankjewel. Nee, dat klopt. Het is allemaal goed beveiligd. Het is ook kunstgras. We moeten er zuinig op zijn. Er staat dure ledboarding die nu permanent staat. We hebben een ledwall aangeschaft. Dus al met al is het wel in waarde toegenomen. Dus we moeten er nog zuiniger op zijn. Ja, dat kunstgas, dat had denk ik de grootste verloring voor Cambuur. Ja, dat klopt. Dat heeft een behoorlijke impact. Ik moet zeggen, dat is ook een enorme verbetering met het veld wat we hadden. We trainen hier nu ook elke dag op. Het is haastig gespoed geweest, gelukkig wel met kwaliteit. Het is goedgekeurd, er zit een FIFA 2-star certificaat op. Dus we mogen hier. Voor ons. Nou, moet ik even een sleuteltje regelen. Sjoerd! Alweer een dichte door. En maar reden, want de passenromte is er bepaald nog net klaar voor. Nou. Hier moet nog wat nodig gebeuren. Ja, absoluut. Ja, dit is voor de open dag, voor de presentatie van de spelers, de scooters. Maar dit moet nog helemaal gebeuren. Ja, het podiumpje is nu een klein beetje klaar. Maar dit is nog wel behelpen. Is het genoeg ruimte voor alle media-aandacht die er nou op Cambuur aankomt? Nee, dat is het niet. Maar we moeten het ermee doen. Het is behelpen. Het is niet Eredivisie waardig in ieder geval. We eindigen in de nok van het stadion in de businessruimte. Die hier Cambuur graag uitbreidje won, maar in steeds daarvan moesten er plakken inleveren worden ter faveur van de televisie. Helaas is het cameraplatform door Eredivisie Live afgekeurd. Dus het was te laag. Eredivisie Live heeft ook kwaliteitsnormen en die willen vanuit een bepaalde hoek filmen.
Dus die moest hogerop. Dus we moesten of bovenop het dak van het stadion of in onze dure businessclubruimte een platform creëren. Nou, dat laatste hebben we gedaan omdat het te duur is om bovenop het stadion nog weer een extra camerapositie te bouwen. En het uitzocht van al dat platform zocht er dan sa uit. Van boppen af zochten we hoe het Cambuur zijn laatste oefenwedstrijd van de tarrieding verliest. Het Turkse Elazığspor is maar 2-0 te sterk. Organisatorisch had Cambuur de zaken dus haast alle keer op water. Sportief had ze nog 1 week de tijd om de puntjes op de i te zetten. En Sportclub Heerenveen speelde dit weekend ook zijn laatste oefenwedstrijd. In het eigen Abelense stadion, waar er mij 2-2 league speelt in Osasuna. Sneun begint voor Heerenveen de competitie met de thuiswedstrijd in AZ. De generale repetitie van de 160ste PC waasje in Friendship wie juster in Arem. Waar zit er op dit stuit het beste voor? Het lieket er dit seizoen een beetje op dat er meer kanshavers binnen voor de winst als de laatste jaren. En de finale in Arem, wie eens wel wat een grutte verrassing. Mooi 8 overwinnings is en bedoelt het padoor Gert-Anne van der Bos de grote favoriet van de 160ste PC waas die in Friendship. Maar het aanronde weekend kwam dit toppertour in Soisberm en Arem net onder presentatie. Juster waren er in de tweede omloop verlengd van Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hilke Bruinsma. Zodoende kwam Johan van der Meulen mooi mater in Arem in de finale te staan tegen het betoer van Bouke Triemstra, Aleon Anema en Hendrik Koorstra die het steun in Soisberm ook al wonnen. Wij komen erin op de stand van Fjouwer eerste gelijk en Skinner Sois van betoer Bouke Triemstra. En dan wordt de bal kwijt uitslaan door Reense Pieter Hiemstra wordt het 5 met Fjouwer. Bouke Triemstra op een ei brengt dan de bal achterin bij Hilke Bruinsma, maar die slaagt de bal ook weer Skinner 2. Betoer van der Meulen won dit hier de Olympiade. Dan op een ei Bouke Triemstra en een verskorrende beste zitbal van deze man en stiet het Skinner Fjouwer van het betoer. Door een boppenslag wordt het nog Fjouwer 2. Dan binnen de 2 keertsen en mooi het betoer van Johan van der Meulen beziek je binnen de strijd te blijven. Reense Pieter Hiemstra op Aleon Anema. En die kan de keerts voorbij slaan. Budget 6-2. Johan van der Meulen. Op die tweede net al te dikke keerts. Aleon Anema. Hij rekent die bal net goed, maar best genoeg. En zo wint dit betoer 2 keer in een weekend. En dat met wel vertrouwen, Jan. Nou, waar is die daar? Ja, geweldig. We zien de 2 keer in ongen. Nou, vorig weekend ervoor, die 2 keer de tweede. En nou dit, 2 keer de eerste. Dat is hartstikke mooi. Ja, vol vertrouwen nou de PC in. Nou, ja. Ja, en de lotting van de 160ste PC wie joen in de Koornbeurs in Friendship. En die hebben we nou voor jou op kaart zetten. In de eerste omloop treffen de beide partoeren van Pieter van Althuis, Pieter Jan Plat en Hendrik Bouwhuis. Die treffen het partoer van Hendrik Tolsma, Tjibbe Hansma en Martijn Olijnsma. Dan Johan van der Meulen en die. Zij nemen het in de eerste omloop op. Het in het partoer van Peter van Zuiden, Tjerk Karsten en Gerrit-Jan Duiven. Nummer 4 Tjen Sois, Jan Nicolai, Hendrik Jan van der Velde en Jan Skurer. Zij treffen het partoer van Jelte Pieter Dijkstra, Herman Sprik, Sjoerd de Jong. En als laatste dan in het bopperste blok het partoer van Enno Kingma. Zij keert ze in de eerste omloop in het partoer van Menno van Swieten, Volkert van der Wij, het is zijn laatste PC en Hans Wassenaar. Intussen ons coach in de studio, verslagjouwer Rolf de Vries. Ja, dit eerste, dat bopperste blok, dat is eigenlijk het blok, weet je, ik krijg hier zitten wollen. Ja, dat mag natuurlijk wezen. Ik denk dat het parcours van Johan van der Meulen zit te springen op de banken. Die hebben een goed lot. Ja, het is in het een soort van rankingsysteem. Nou, zij zijn 4 de favoriet in dat blok. Ze staan ik 4e op de ranking. Parcours nummer 8, Menno van Swieten, Volkert van der Wij en Hans Wassenaar zit er ook goed op. Zit 6e. Ik denk dat ik wel tevreden ben met deze lotting. Ja. Ik heb daarna wat verwacht, want het wordt waarschijnlijk, het wordt sowieso de laatste PC van Volkert van der Wij. Ja. Ik heb er nog veel van verwacht je? Nou ja, het is een sterk parcours. Volker van der Wij had de PC al 2 keer woen. Hans Wassenaar en Menno van Swieten binnen, nou ja, eigenlijk echt erop rutsen dit seizoen. Menno van Swieten misschien vrienden ik al een beetje. Dat is een sterk parcours. Daar verwacht ik een soort van. Ja. Oké, dit is dus het bopperste blok. En we gaan naar het onderste blok. En dan zien we dat Arnold Zijlstra, René Anema en Thomas van Zuiden. Anema en van Zuiden, de winnaars van Vlienen. Hier doen nog met Tolsma. Zij treffen het parcours van Michiel Scheepvaart, Jacob Zagermans en Gert-Jan Meekma. Ja, en dan wel een heel mooi parcours van zelfs het parcours van Bouke Triemstra. Dit weekend dus de dubbelslag. Weenst in Sijsbierem en Arem. Bouke Triemstra, Alejan Anema en Hendrik Koostra. Zij treffen het favoriete parcours, denk ik toch wel, van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger. Dan Johannes van der Veen, Kees van der Schoot en Peter de Boer. Zij treffen de winnaars van de Keerts of
Pieter Bakker, Jacob Klaas Hoitsma en Patrick Scheepstra. En de nummers 15 in section Jan-Dirk de Groot. 2 keer Weens trouwens in een vrije formatiepartij. Martin Veenstra en Pier Piersma. Zij nemen het op in Tjisse Steenstra, Jacob Wassenaar en Cornelis Terpstra. Ja, Roelof, veel werk in het onderste blok. Ja, absoluut. Het zijn eigenlijk 2 krekers. Fotal, Bouke Triemstra vanzelfs zijn gruttere broer Teke Triemstra. Uit te kloppen, Patoer, Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger. Maar ja, Bouke Triemstra, Alian Anema en Hendrik Koostra, dat is net een uit te sluitende Patoer. Dat is een goede Patoer. Had dit weekend dus ik woon. Dat is echt een kreker. Maar nummers 15 en section, dan ben ik de nummers 2 en 3 in deze ranking. Het bedoel van Jan de Groot en dat van Tjisse Steenstra. Dat is ik absoluut een kreker. Ja, nou had de Groot wel een blessure, hè? Een lichte blessure. Ja, ons zien Haan. Dus een beetje afwachten hoe dat hem ontwikkelt. Al zou er zelfs wel van, nou, dat zult er wel goed uit. Ik heb dat via de wel. Maar het is wel een beetje afwachten in hoeverre dat invloed had op die wedstrijd. Verder is het wel mooi zelfs dat Cornelis Terpstra en Jacob Wassenaar we hebben rond op de PC. Ja, de rentree vooral van Cornelis Terpstra. En dan had Jacob Wassenaar al zijn. Savisa nooit de PC, dan gaat de Geerts, want die gaat de kost weer in. Ja, ik kom één keer weer waarom, maar ik had het foto weer maar op. Ik weet niet wat hij daar achter had, maar die had er van mij op. Ja. Dus het is echt zijn laatste PC dit keer. Ja. En dan nog even gauw naar die eerste kreker. Bouke Triemstra, het bedoel van Gert-Anne van der Bos. Wat weegt het dan Zwidder? Ik bedoel, 2 keer winnen en Vliende wieken 2 keer twadden, nevens mij. Het bedoel van Bouke Triemstra. Of Gert-Anne van der Bos 8 keer winst. 1 keer 2 keer twadden en 1 keer treden. Nou, ze steen dat laatste partout Gert-Anne van der Bos meervoudig per se winnaars. Dat zit natuurlijk wel, is echt wel de grote favoriet wat dat betreft. Dus het partout van Gert-Anne van der Bos is ik in die wedstrijd, ik van de PC de grote favoriet. Maar het is wat van een kreeg, maar het valt echt wel onder de bak, want het is in vorm het partout van Bouke Triemstra. Dus dat wordt echt een leuk potje. Ja, we zullen het zien. Dank dank voor de komst naar de studio, Roelof. En want Safir dus de sport op deze manje 29 juli waasje. Dan is het dus Safir de 160ste PC. Vanzelfs bij u. Live te volgen op zowel radio als televisie. Ik zou zeggen, ontwaasje. Nog een hele gezellige joen. Dag.